Je wordt verstoord naar een slimme ziekte van 8 dagen, dus leven vrouw en mem. Oud 36 jaar, we hebben een tolle weer trouwd. Je liet mij zo'n bijna nog te liet om te begrijpen wat je in haar verliezen. Ik heb een archief van rouwkaarten. Ja, ik trok stamboomonderzoek ben ik in rouwkaarten bedaan en omdat het me interesseert. Ja, waarom rouwkaarten? Ik moet zeggen, elk mens zit een verhaal achter. En dat interesseert me. Ik wil zeggen, dat je er doorheen bladert en dan zeg je, nou, die dient dit en die dient dat. En die ene is zo overleden, de andere is zo overleden. Hedenavond 6 uur trof ons de lang gevreesde slag door het afsterven van onze geliefde moeder en behuwdmoeder. Na een smartvol, doch geduldig lijden van 13 weken in de ouderdom van 64 jaar en 9 maanden. Nou, een heel soort mensen vinden dat wel mooi, maar dan ben ik mensen die zitten nou ja, heel apart. Waarom heeft dat dan gegeven? Maar er ben ik mensen die vinden dat wel mooi, die brengen je kaarten. Die zeggen van, nou ja, ik hou er mensen wel. Die zeggen, nou, als wij daarna net mee binnen, mijn band doet er niks meer mee, was het ook zo, hè? Nou, dan willen wij ze wel graag, hè. En sammel je nou alle soorten rouwkaarten? Ik heb hier 64 mappen en daar heb ik onderscheid in maken in uw eigen families. Maar ik houd een Jouweren wennen, van Jouweren en van Gasterloon en overig. Ja, doe ik het. Rauw vervoer, dat was een rauwe auto. Dus ik ben altijd buschauffeur geweest, maar dit had mijn interesse ik altijd gehad. En als ik mijn pensioen ben ik hiermee begonnen. Maar ja, als we het houden de dan hebben we toch vaak over iets verdrietigs. En daar zit jou dan toch al een heel soort in. Ja, dat klopt. Waarom zie je dat op? Ja, waarom? Ja, dat weet ik niet. Zo, daar ben ik wel mee. Ja, hoe moet ik het zeggen? Ja, even wat je. Nee, maar het is goed dat de meesten binnen zoals jou die dit werk doorgeven zelfs. Ja, nou zo, het moet ook, als het tassen is, het moet ook gebeuren. Nou, het is, je vindt het net mooi dat de mensen overlijden, maar als het gebeurt, moet het toch redden worden. Heb je al wel eens nooit toch door je eigen rouwkaart? Nee, heb ik nog nooit aan. Maar ik denk altijd dat ik wel maar red word. Dan ben ik wel een uitbesteden die matje er wel wat van.